Zo, ik ben net terug van een rondje door de Alblasserwaard en ik had niet verwacht deze soort te zullen gaan zien. Ik stond de grutto te filmen, die liep langs de kant van de sloot. En terwijl ik bezig was, vloog een kleine steltloper op, die ook weer even snel ging zitten aan de andere kant van de sloot, tussen de waterplanten. Nou, ik volgde de grutto, maar toen die grutto wegvloog, zocht ik even die andere steltloper op, waarvan ik overigens dacht dat het een tureluur was. Maar het bleek heel wat anders. Het bleek deze watersnip te zijn. Een watersnip tussen de waterplanten, die op een gegeven moment ging forageren en toen was ik hem kwijt. Maar toen ontdekte ik een tweede watersnip aan de andere kant van de sloot, op nog geen 8 meter van me vandaan. En die liet zich minutenlang filmen. Zoals je ziet.